Rio Ferreira. Na twee winstmatchen, ja, verloren met 1-2 van Roeselaar. Na een match met zeer veel inzet van jullie. Hè? Ja, veel inzet, veel kansen ook. Als we moeten de wedstrijd analyseren op basis van kansen, er is normaal gezien één winnaar en dat zijn wij. Maar een wedstrijd is niet alleen kansen, het is ook controle van de wedstrijd, juiste keuzes maken, afwerken. Dat was misschien niet altijd perfect. En we moeten zeggen, bij Roeselare stond een zeer goede doelman onder de lat. Ja, inderdaad. Het was vandaag een van de beste spelers. Dat zegt veel over... Over onze offensieve prestatie. Ja, in vergelijking met de vorige matchen, inderdaad, u zei het al, heel veel kansen van jullie. Hè? Ja, maar ik was... Ik had meer verwacht van onze defensieve stabiliteit. Niet dat de tegenstrever veel kansen heeft gehad, maar ja, het tweede doelpunt mag niet gebeuren. Dat is niet... Dat mag niet gebeuren. Dat is, Ook bij het eerste doelpunt hoorde ik de supporters grommen. Ja, oké. Okay, ja, dat is een voorzet en één spits tussen drie spelers en het is nog binnen. Dus ja, ik had meer verwacht op defensieve momenten. Niet dat de verdediging slecht gespeeld heeft, want het is niet dat Roeselaar veel kans heeft gehad, maar in bepaalde situaties hebben we wel slechte keus gemaakt. Nu, vandaag missen we een kans eigenlijk om bovenaan mee te draaien. Nu volgt een zware wedstrijd op Lierse. Ja, dat is voor mij mijn zorg. Ik hoop dat we die wedstrijd gaan niet het resultaat van die wedstrijd gaan niet meenemen naar Lierse. Dat zou spijtig zijn. Ik hoop echt dat deze week we gaan goed kunnen werken. Zeker op mentaal vlak. En klaar zijn voor Lierse. Maar dat zal absoluut niet evident zijn. Niet dat Lierse... We moeten bang zijn van Lierse. Zoals we moesten niet bang zijn van Roeselaar. Maar wij zijn nog, spijtig genoeg, nog in een fase waar we moeten nog groeien. En ik dacht misschien... Ik dacht dat die stabiliteit ging aanwezig zijn vandaag. Zeker op defensieve vlak. Ik herhaal het nog. Bedankt coach en veel succes volgende week. Dank u.